De toekomst van dongvergisters op boerenbedrijven rint gevaar. De kosten binnen heger als de opbrengsten en er binnen te volle regels die het succes in het paard stenen. Van de 22 vergisters die het Friesland telt, liggen er al 4 stil. De gemeente Haas en de GGD binnen het aanzet met een eigen onderzoek naar dioxine in aaien van 6 boeren om de afval overhinnen. De partij Frisse Wind meldde kwartlien dat bij 13 hobbyboeren in het gebied te volle dioxine in de aaien ziet. De basisscholen in Wiekel gaat definitief dicht. Het is de allerlaatste schooldag voor de 4 leerlingen die nog op de scholen zitten. Dat aantal is te lieds om de scholen nog langer open te houden. De leerlingen gaan naar het Hazenleger in Balk. Bij uit de tweede klasse van de Amersfoortse Berg uit Amersfoort binnen een week op een borkerij in Friesland. Dit project rent al zo'n 50 jaar. Na aanrin van de week schreeuwen de leerlingen een verslag met wat ze opvoelen en wat ze leerd hebben. Joen en vannacht bewolkt, maar uit een trog opklaring zijn 8 of 9 graden. Maar een ekke soort bewolking met een matige ontkrachtige wind uit het zuiden en het zuidwesten. De temperatuur wordt 14 of 16 graden.